Omrin maakt het op het Ecopark bij Heerenveen al jaren biogas uit organisch afval. Dat gas wordt vooral gebruikt voor de opwekking van elektriciteit. Maar de nieuwe installatie wordt het gas geschikt maken voor direct gebruik op het gasnet. En dat heeft een groot voordeel. Als je elektriciteit maakt, dat betekent dat je nog een hele soort energieverlies hebt. Want je een hele soort warmte verlenen eigenlijk. En met deze installatie, wanneer we de aardgaskwaliteit van maken van het gas, betekent dat je de energie uit het biogas eigenlijk van 94% behouden kunnen. En dat rendement is daarmee volle hoger en breng je uiteindelijk volle meer energie op. De greengasinstallatie op het Heerenveen past in de missie die het Omrin hem stelt heeft om een circulaire economie te bouwen. In zo'n economie wordt alle afval op een nijbroed. Dat betekent dat wij grote ambities hebben op het gebied van kunststof, waar we echt de keten hier liefst in Friesland willen gaan sluiten. Dat wij grote ambities hebben in de keten van textiel, die we in Friesland aan het sluiten zijn. En we hebben natuurlijk in Harlingen ook met de samenwerking met Frieziëzout ook een hele energetisch efficiënte oplossing. Marian Minnesma van de stichting Urgenda, een stichting die het Nederland vlugger dwarsen wil, is blij met de greengasinstallatie en met Omrin. Maar ze maken daar zorgen. Minister Kamp van Economische Zaken presenteerde deze week in zijn energienota plannen om Nederland in 2050 fossielvrij te maken. Dus geen gas, olie en kool meer. Maar 2050 is 4 voort, zei Minnesma. Het maakt in 15 jaar. Hoe is het te let? Tot de meesten zullen haar het net realiseren. Als we in 15 jaar die omslag niet maken, dan wordt het gewoon 2, 3 graden warmer op aarde. En dan gaan er bijvoorbeeld in het gebied van de Sahara 600 miljoen boeren op drift, omdat ze daar niet meer kunnen bestaan. Nou, stel je eens voor, 600 miljoen mensen op drift. Er zijn nu 1 miljoen Syriërs op drift en dat vinden we al heel erg. 600 miljoen is gewoon niet te houden. Maar dat is wel wat er gaat gebeuren als we die omslag niet op tijd maken. Dus er is gewoon heel veel haast bij.